Het is hier ontzettend koud, maar wel droog. En dat wil zeggen dat er natuurlijk weer heel veel mensen neven de Horstenstraat staan. En beneden zien wat er allemaal dit jaar mee zal trekken in de optocht. 65 grote, kleine wagens en groepen, loslopende gekken en prinsenwagens, die zullen vanmiddag au revue gaan passeren. Sommige deelnemers die zijn al weken bezig geweest met de voorbereidingen. Er zit ook één groep bij en is vanmiddag om 12 uur pas begonnen. We zullen eens gaan kijken wat de resultaten zo wel zien. En de politie die gaat natuurlijk voorop en die zal ervoor zorgen dat de optocht ongehinderd door de Horstenstraat zal kunnen trekken. Intussen zien er al heel veel mensen naar de kant komen staan. Ze hebben allemaal de jas aan, maar toch allemaal even veel zin om dan deze optocht te gaan kijken. De Joekskapel zit naar de weg en de Alprins hebben zich opgesteld samen met een deken en de kaplan. En dan zit je nou al een geluidswagen in beeld. Met daarop onze Beer Herraads. En hij laat de mensen naar de kant zoveel mogelijk meegenieten. En haalt ze allemaal een beetje op de hoogte van wat er zoal komen gaat vanmiddag. Er zit ook nog een dame bij die Beer daarbij zal assisteren. Zij proberen de stemming in de straat te krijgen, zoals gehuurd. Zij proberen de mensen weer aan te krijgen voor de optocht. En dit is Beer Herraads wel toevertrouwd. En dan ceremoniemeester G. van Wegberg. Hij doet dit werk nou al voor het tweede jaar voor carnavalsvereniging de Drummel. En hij doet dat zo te zien met heel veel plezier. En toewijding kunnen we wel zeggen. En de jury. Anja heeft de scheuren van de jury. Oké. De jury. Bezig heeft hij de twee dansmarietjes. Hier is hij dan, ten opzichte van de Drummel 1994. Mensen erachter, kom aan, rennen ze een beetje. De herrieschuppers. Dat zijn een stel leden van de vriendenclub UVB. En het is een van de grote wagens die in deze optocht telt. G gaat ondertussen de bochten de Hoefstraat in. En dan gaan we toch nog terug naar de herrieschuppers, de vrienden van UVB. En het is een van de grote wagens die deze optocht telt. Zij zoeken olie in de Herstraat en zij denken dat nou vissersoliehandel vertrokken is, er veel olie in de grond te vinden zal zien. We gaan nog hier even terug naar G, zien we. Met twee merkjes van de dansschade. Die royaal verbond trouwen met sinaasappelen. Keeper erbij, dat zit buurtvereniging Oetewij. En dat sluit erop dat als er iets te doen is in Horst, bijvoorbeeld pronkzittingen, een Horstrevue, het jongerenkoeradvies, dan zeggen ze dat je er als de keeper bij moet zien, wilde door kaartjes verkrijgen. Zij zien er in ieder geval elk jaar met een optocht ook weer bij en ze hebben al menige prijs in de wacht gesleept.
buurtvereniging uit de Wei Jong en Oud uit mei en ze zien vandaag met 20 op de been. Dat hebben ze ook verteld. Het motto van de buurtvereniging is: carnaval is een familiefeest en daarom rennen er ook allemaal kleine kiepjes rond. Nou is er wat te doen. Er zijn kaartjes te koop voor een of andere gelegenheid en daar maken ze dan ook met allemaal gebruik van. En achter buurtvereniging Oetewij, muziekvereniging Sint Cecilia uit Amerika. Ze zijn elk jaar aanwezig. Ze zullen het heel druk hebben met vandaag. Maar ook in Horst zitten ze erbij. En dan de eerste van de ik doe 7 losse loepen. Dan ga ik het in de vanmiddag mee doet. Dat is Jan Jacobs. En denk ik vanmiddag de langste sperjes bezig te hebben. 9 kistjes heeft hij bezig. En achter zich te loopt zijn kleine zoontje Niek met een sperjesbedje. En het hele geheel is 6,5 meter lang volgens Jan. En wij hebben een naast voor de carnaval en dat beweert de volgende groep mensen. En dat is de familie Lemmen Co. Horen heel bezig met een optocht. En weten echt wel wat carnaval is. Een groep uitgedost in paarse broeken, paars met blauw. Die een hele lange naast trekken naar het publiek. Mij op de muziek die je op de achtergrond kunt huren. En dat moet ook wel. We willen ze een beetje weer blijven vanmiddag hier. En zoals je inmiddels kunt zien, het publiek is echt toegestroomd voor deze prachtige optocht, de 32e, te gaan bekijken. En inmiddels hebben we een paar groepen volgens mij overgesloten, want dit zien. En dan is er nog een loslopende gek, een liestrekker. Die heeft rood, bezig en blauw, PvdA en de VVD. En deze groep van de dames van de Rood van Elf, die steken er naast overal in. En ze noemen zich de Compagnie. Elk jaar pakken ze elkaar weer de neer en gaan samen carnaval vieren.
is heel attent van deze mensen die op deze manier met een optocht meedoen. Het is prachtig goed allemaal. En wij hebben de langste van Horst. Dat zit inmiddels in beeld. En dit is een grote wagen van Gennekwats. Ze hebben ook dit jaar ontzettend veel moeite gedaan om goed voor de dag te komen. Het is een grote wagen met 10 personen eromheen. En of ze inderdaad de langste hebben van Horst. Het gaat om de reclamepeul van diverse bedrijven in Horst, van de provinciale weg onderhand. Ze denken dat ze de langste hebben, maar dat moeten we pas op het eind van de nacht bekijken. En de volgende groep die heeft het over het Horsters dialect. Voorbeelden zien het. Het zijn 12 mensen en ze noemen zich nou of nooit. Ze hebben allerlei spreuken uit het Horster dialect uitgebeeld. Onder andere het schiethuksgezeek, een nonnenvot, het pothinken. Dat is een spel wat vroeger ontzettend veel gedaan werd. Het zijn allemaal uitbeeldingen uit het Horster dialect. Een schotterslet zit op het moment in beeld. Dat noemen we tegenwoordig anders, maar Schotland is echt Horsters. Hopelijk krijgen we ze nog in beeld. Ze hebben een prachtige schimmel nog gemaakt. Met een oranje suppleet eroverheen. Het zien allemaal zwarte pieten. Met toch een protesttintje erbij. En dit is weer een van de langste sperjes van dit jaar in de optocht. Dit is de heer Koenders en die beweert net als Jan Jacobs de langste mee te dragen in de optocht vandaag. We zullen kijken wie er dadelijk wint.
de leden kunnen herkennen aan een prachtige vlaag deze daartoe uitgangen hebben. Het is een heel actieve vereniging die al een paar jaar tijd toch wel zijn charme heeft en daarom toch wel in Horst bekend is. Erik kijkt al deze kant, die weet dat hij in beeld is. Die weet dat hij in beeld is. Erik begint tegen de sport, maar bij huren hem niet. En zoals gezet, dit door een ridder te slopen. Het is een groep die zich ook uitgedost heeft als ridders. Het is een heel mooi geheel. Dat en een duchtige knal. De optocht stiert. De optocht stiert even stil. Mensen kunnen nou eens goed kijken hoe de wagen gebouwd is. En even wachten, dat is heel toepasselijk voor dit beeld. Als je goed kijkt voor het duo deur en dat duo bestaat eigenlijk uit een deken en een burgemeester. Of ze echt zo goed kunnen zingen situeren, dat weet ik niet. Dat zullen we af moeten wachten. En de prins van AMC. Volgens mij is het tijd de eerste. En dit is een vriendelijk het bedje. Ze hebben verschillende ideeën gekregen van André van Duin met de schone hit. En met decreet F. Gezwaagte. F. Gezwaagte, pizzakok met sperjes en een nesbeer.
schutterij Wilhelmina Oethorst. Wie ziet op 3 kloks? Moest je weer net even meelezen. En ik moet zeggen, het is echt biestig druk naar de weg geworden. Het zonke toch zijn werk gedaan en de mensen uit huis gehaald. Voor degenen die nog twijfelden, ze zien er. En dit is de heer of mevrouw Kup, dat kan ik op de rug niet zien, jammer genoeg. De Warriors voor een optocht, niks verrooien. Dus we laten ons gewoon verrassen wat hij gaat doen. Het is een goed lopende tent. Die er in Horst ongetwijfeld heel veel zien. De 3 koks, en dat is nu natuurlijk op de breedspecifieke tweede adjudant. Allemaal van de eerste familie en allemaal heetste koks. Dan doet het dus. Die doet ons op keur manier weten dat de dansbaar op stop is. Niet erover, maar we horen, de mekkers hebben het niet alsof het niet allemaal in elk jonge apparaat gestoken in het leven. En zoals gewet, Nederland gaat voetballen van de zomer in Amerika. En voetballen willen ze in Amerika niet. Als dansschade, dat is wat ze willen zien. Ze beelden het uit met oranje plumen. Rood, wit, blauw erbij. Dit is een erg origineel idee, vind ik. Misschien kunnen ze zich oppakken, een bus huren. En erin gaan. Ze slaan zeker geen gek figuur. De gladiators naar de kant. En de volgende groep, zij zien goud weer. Het zien de groene blijkjes, zo noemen zij zich. En het heet zich in goud gehuld voor deze optocht. Deze mensen hebben er ieder uur opgetrokken. Toch heb ik gezegd, maar een beetje precies dat ze zich zo mooi geschminkt hebben. En zij hebben speciaal een dansje ingestudeerd, lijkt het. Mooi geheel. De dansschalen, rood, wit, blauw met achter het goud. Het zijn mooi zie als Nederland goud mee terugbrok. Dat ze inderdaad. Het is heel toevallig dat ze achter elkaar lopen. Deze wagen, dat is nou al net hoor. Het is vorig jaar bij deze mensen de langste kransen en de rechtse wagen van optocht. Dan mochten we nog dat half even volgens. Dat is hun geweest. Nou al net, want het is al november. Alle foto's natuurlijk van het programma met die naam. Misschien is het ook wel dat ze willen overleven vandaag. Met vaste
Het is file in de Hoefstraat. Ik weet niet of ze allemaal stoppen door waar de dijk staat. Het zal toch niet worden, zie je wel. En de volgende groep, de knapzek. Ze weten niet waar ze met de carnaval moeten blijven, want de carnaval heeft volgens haar 2 richtingen, links en rechts. Het zijn allemaal tegenstellingen die ze uitbeelden. De kant van een drummer, de kant van Mission Impossible is duidelijk te onderscheiden. Waar zou ze heen gaan met deze dag? Welke kant kiezen ze? Jong en oud stiert neven de kant zoals gezet. En dan de familie Cox. Het is de familie van de prins. Het zijn negen grote en 12 kinderen. Zij zien met de carnaval de zomerkoninkjes van de prins. En dit schiet natuurlijk op het beroep van de prins, het kweken van onder andere de aardbeien. Die pekjes die hebben ze nog heel lang moeten maken. Rode aardbeien. Met het groene krensje erbij. Jong en oud van de familie Cox doet mee. Een mooi gebaar ten opzichte van hun beide broers en hun neef. Dit is de fanfare Concordia van de Meertrek. Alle muziekgezelschappen uit de regio zien hier bij elkaar om de optocht muzikaal bij te wonen. Kleine S-beertjes zit ik hier nou nog even aan overheen trekken. En de loslopende gekke, dat is de heer Roelofs. Hij is ontsnapt en kan dus vanmiddag toch meedoen aan de optocht. En de muziekvereniging Concordia is natuurlijk niet alleen gekomen vandaag. Ze hebben een mooie wagen gebouwd met erop de dansmarietjes uit de Meertrek. En prins, de jeugdprins Emiel de Eerste. De Rot van Elf, de adjudante, de vorst en de ceremoniemeester uit de Meertrek. Dan had de gezin, wie goed en die
Wees Niks en dat is OJC Niks wat er staan. En deze jongeren, en ze noemen zich ook wel Krikkelambriek, die hebben al 3 jaar gewonnen in de categorie kleine groepen. En ze hebben de wisselbeker het vorig jaar mogen halen. Er viel nog een loslopende gek, die op het laatst ter weeg is gekomen in de optocht. Erg de ogen, groen en rooi. Dat stemde gewoon op uzelf. Ik kreeg hier net een briefje van een van de leden van Niks in de hand. Een garantiebewijs. Ze garanderen ons dat ze door deze bril, dus met zich meedragen natuurlijk, niks zien. Daarbij kreeg ik ook nog een brilje, maar er zit er niet in. Ze gaat het lot staan een glaas in. Geen wonder dat die mensen niks zien. En hier langzaam in beeld komt de jeugdprins van Horst. Jeugdprins Peter de 6e. De jeugdvorst, de adjudanten en de verdediger Rot van Elf en dansmorretjes. Peter woont in de Wervelstraat en heeft met de achternaam Venissen Berkelstraat. Oh, ik dacht die Wervelstraat ook, maar daar komt je dus net vandaan. Voor een mooie draak komt echt voor uit. En de Rood van Elf valt zich weer om met het op en neer gaan op de prachtige wagen van de jeugdcarnaval uit Horst. De prinswagens doen niet mee met de prijzen, maar ze doen even goed ontzettend veel werk op. De prins moet namelijk mooi door de straten kunnen trekken. En het duo Beauty and the Beast, ontzettend leuk moet ik zeggen. Ze beelden dat heel leuk uit. Het is een verhaal van een heel mooi mechje wat verliefd wordt. Ja, op een lelijk beest. En andersom natuurlijk ook. Creatie van deze 2 mensen. En we gaan naar de jongste toes. Het is een groep mensen die vanmiddag de parkeerwachter voorstellen. Als iemand die in een huis rondrent en zich nog warm moet gaan maken. Kan hij met dit vak trouwens zijn eigen kost verdienen, vragen ze zich af. De tractor is ook mooi gans omgeven met tekens van verkeersborden. Wat allemaal verboden is in Horst. De parkeerwachter in het deze carnaval toch wel moeten liegen. Zowel op de zittingsavonden als Prinsenproclamatie. En een optocht ook weer komt hij aan bod. Die stiert, als ik het gooi zie, in een pot een beetje te stoven. Hopelijk gaat het in de werkelijkheid beter met hem.
Ik zou wel eens willen weten hoeveel mensen er opgekomen zijn naar de optocht te kijken. Het werd steeds meer, moet ik zeggen. Je kunt het meer in de krant lezen, maar op het punt waar we nou staan is het echt ongelooflijk druk. Ook heel gezellig. Het zonnetje schijnt, het is wel koud, maar het is toch goed te doen om vanmiddag de 32e Dreumeloptocht te bekijken. Tenminste, heel zeker vanaf deze plaats. Door hier onze parkeerwachter. En nu hebben we in beeld Anneke Vossen en Anneke beweert van zet in november toch de keerspullen, ook Sinterklaas schrijf. De spullen van een paashaas, zet alles in één keer klaar. Ze heeft zich ook in die 4 creaties weten te kleien. En als je dat allemaal in één keer klaar zet, ziet er van alles af. Dit is toch een protest van Anneke. De Hegelse promotie, die mocht ook natuurlijk niet uitblijven in deze optocht. Hegelse promotie wel. De kerk is verbouwd. De komst van het AOC in Hegelsum. En een hele mooie tutenkop achter op de wagen. En dat heeft natuurlijk te maken met de verbouwing van die kerk. Is er een nieuwe tutenkop opgekomen? Ik ben niet ganz op de hoogte wat dat betreft. Maar het is wel heel mooi. Er is in ieder geval geld ingezameld met veel succes. De wagen van de Hegelsum promotie gaat hier langzaam door de straten. En op een van de beschilderingen staat: wij zijn al klaar met al ons bouwingen. Bouwerij moet ik zeggen, of een verbouwerij tussen aanhalingstekens. Ik ga niet meer en dan wil ik het toch wel. Ik ga naar binnen. Ook nou moet de optocht wel hier even stilstaan. Maar je huurt het dorpslied van een Hegelsum. En dat is gespeeld door de muziekvereniging. Hegelsum, mijn dorpje. En nou heel goed in beeld de kerk van een Hegelsum. Prachtig nauw gebouwd. De jongens die daarachter stond toch was, die hebben waarschijnlijk de wagen gemaakt. Dus ze komen inderdaad wel uit een Hegelsum, dus achter op de t-shirts misschien het kunnen lezen.
Prins heerlijke S-beren. En die kregen we op het moment voorgeschotteld door de vrienden van prins Bert I van den Dreumel. Voorop hadden misschien net een pop kunnen zitten met een klein prinsenpakje. Dat is heel leuk dat het prins Bert en prinses Dimf aangeboden gekregen van deze vrienden. Met de receptie van dit paar. Het is de vriendenclub Tot op de Mooiem en Bert is al jaren lid van deze vereniging. Van deze groep kan ik ook nog vertellen dat ze eerst gaan mee word je door. Maar dat ze dat dus toch gedaan hebben om hun vriend prins Bert natuurlijk niet teleurgesteld achter te laten. Hele goede vrienden, want ze vonden het zo ontzettend leuk dat prins Bert prins is geworden. Ze hebben er ontzettend veel werk aan gedaan. Zelfs de puntjes op de HB ontbreken niet. Een Zuid-Amerikaanse dansgroep. Die brengt voor ons het Sunke mee. Ik zie het nog niet, of in ieder geval nou even niet meer. Het is wel heel attent van die mensen om daar te denken in februari. Het zit er natuurlijk altijd dik in dat die zon weg is. Ja, het zijn 23 mensen die zich weer omhalen met het Zuid-Amerikaanse temperament zo te zien. Wie brengen hoe de zon mee, zit er achter op dat gele bord. Er is ontzettend veel muziek in een optocht. En ik moet zeggen, dat is toch wel heel plezierig. Het brengt sfeer. En deze groep doet dat heel zeker. En de Pluk Girls zien er en in de voorbijtrekkende Amerikaanse slee zitten 8 mensen die werk zoeken in de aardbeienteelt. Ze nemen zich, zoals ik net al zag, de Pluk Girls en proberen waarschijnlijk op deze manier de aandacht van onze prins te trekken. Waar is de Tienerse Diek? Wij zoeken werk. Een ontzettend mooie Amerikaanse slee, moet ik zeggen. Hoe zou je dit ook op de kop getikt hebben? Je zit, er werd allerlei moeite gedaan om goed voor de dag te komen in deze optocht. En dan zit er door ook nog een loslopende gek tussenlopen. Eerst weer even goed beeld. Maar daar is hij dan. Hij noemt de mensen in de politiek maar 3 kanten. Ook weer het samengaan van de PvdA en VVD tegen het CDA. En dan de fietsers. Zij vragen zich af, welke route zullen we vandaag gaan fietsen? Zij brengen hiermee het fietstoerisme onder onze aandacht. Ik zie zelfs de
Mentjes veel op de fiets met alles wat genudigd heeft als je er een paar oren op boet gaat. En natuurlijk ontbreken de oranje vlaggetjes voor de veiligheid niet. Allerlei soorten fietsen. Grote band voor, kleine achter. Met zalen die bewegen, het liep me eerlijk gezegd niet heel zo gemakkelijk. En ik herkende bij Elle Peters, een van de dames die dit jaar ook mee hebben gedaan in de buurt. Bij de pronkzittingen van een Rummel. Ik kan niet meer, ik kan niet meer. Maar één ding weet ik zeker, dit is de laatste keer. De optocht is voorbij, het was een beetje koud. Omdat ik toch wel van een lekker glasje hou. Ging ik naar een café. Wat nou een OVB trekt, Ik viel los van de kruk. Ik zat dat er nog kan ik maar niet net. ganz goed zien. S'avonds toen de andere wooie kon. Dus ik was nimmer blijven staan. Ik heb als altijd De drempels. maar wat ik zeg. Die introduceert ons in een helm deze groep. Die veiligheid moet bieden tegen alle drempels die er overal gelaagd zien. In de Negelse en in de Melders en in de Wietrek. Gaat maar nou. In Horst. Je komt overal drempels tegen. En zij hebben allemaal een helm op. Om uw kop niet te stoten. Als je eroverheen rijdt. Onze gemeente die is drempelgek met onze helm, daar stoot we onze kop niet mee. Ik vroeg me wel eens af, waar heb ik dat toch van? Dat ik met Die hebben zeker een timmerman in Almere gehad. Want die hebben prachtige wagens. hij wie voorgenomen. Dit is de laatste keer. Wat nog het hier in Schelde. En ik denk dat iedereen dit onderwerp wel herkent. Want volgens mij heeft iedereen wel eens een keer zijn kop gestoten door. Daar zullen meedoen is staan. Maar geloof niet wat ik zeg. Ik heb als altijd pech. Ik kan niet meer. Ik kan niet meer. Pets, plof en buts. Knallen. Alles wit pas. Buurtvereniging De Nestrik. Het prijsgeld van de grote wagen staat vlucht de pan uit. En dat klopt, de carnavalsvereniging Dundrummel heeft dit jaar voor de grote wagens een extra geldbedrag van 250 gulden beschikbaar gesteld. Voor alle bouwers van de grote wagens. Die hebben ze dus meteen opgeplekt op een wagen. Het is een insect die in een grote pan is gezet. Hè. En de pan wel uit wil vliegen, maar dit toch maar niet gedaan. En de pan werd gestokt door klutskes. Je huurde het al, het liedje in de Vastenoverstein van dit jaar. Buurtvereniging Elsbeende, die hier nou aan OVB met zonnetrein en een klein treintje.
Ze doen dit jaar voor de 11e keer mee. En dat is natuurlijk een prachtig resultaat van deze buurtvereniging. En het is tevens ook wel een heel compliment aan de slager van Horst de Vastenovenstrein. Die een prachtige tweede plaats gehaald heeft bij het Limburgs Vastenovenconcours. Het is ook mooi dat dit onderwerp toch terugkomt in een optocht. En ik moet zeggen, de slager heeft het ook verdiend. En hier langzaam gaat de trein voorbij. Zoals je nou zit, het is een prachtige grote groep. In een boemeltrein. Echt een boemeltrein. En dan nou Jan Cox en zijn vrouw Sandra Roefs. Die zeggen dat ze vandaag alles zien draaien. 60 fietswielen, elektromotoren die ze verwerkt in dit apparaat. Prachtige kleuren, daarbij moet ik zeggen. Je moet er maar opkomen. Het is bijzonder origineel en heel mooi gemaakt. En Sandra die zit heel vrolijk achter op de wagen bij Jan. De beeldje is al in de hand. En dan nou ons eigen koninklijke harmonie van Horst, die natuurlijk op mij trekken. Het zal niet merkelijk zien om zijn kant weer te blozen voor de mensen. Als die hard frust giet dat zelfs helemaal niet. Maar het klinkt nog altijd even goed. Ze hebben allemaal de koksmis opgezet. Met daarachter de dansschade van 30 jaar terug. Zij vinden het natuurlijk ook heel jammer dat de senioren dansschade van wie ophaalt. En ze hebben dan ook urpexjes aangetrokken. Ik heb u hier te vertellen dat de mutsen die ze dragen origineel zien. En dan naderen we nou het einde van de optocht. Het boerenbruiloftsgezelschap van het Rode Kruis is in aantocht. Een heel klein peertje trekt elkaar met het boerenmos en door het logo van de boerenbrullen van het Rode Kruis. Dinsdag is dan de grote boerenbruiloft in de Meerthal. Om 11 minuutjes over 2 dan gaan Lucie, Saris en Han Gerts in een onecht verbonden weren op het gemeentehuis. En dan zal het grote feest los gaan barsten in de Meerthal. Prachtige paarden trekken de wagen met Lucie en Han.
Het hele vrolijke gezelschap zoals je ziet. Met helemaal achterin Lucie en Han. En dan onze vorst Paul met de voorzitter van carnavalsvereniging Jan Nabbe. En op de achtergrond de muziek van Kom in de Meertal. Waar we dadelijk natuurlijk allemaal een grandioos feest gaan maken. En dan gaat de stoet weer verder. Wit-oranje ballonnen. En dan de allerlaatste wagen van de optocht vanmiddag. De prinsenwagen van onze eigen nieuwe drummerprins. En een beer nemen ze met zich mee. En voor zitten dan ook de Rood van Elf. Prins Berg, zijn broer Sjaak en Huub. Ze verwennen iedereen met lekkers. En delen royaal hoed zoals je zit. En een mooie prinsenwagen die getrokken werd door een trein. Vuur op, prachtig twee gekleurde ballen die rondrijden, die ook weer versierd zijn met allerlei kleuren. Denk de optocht een hoogtepunt moet ik zeggen, voor Prins Berg, die eerste met zijn adjudanten. Het was een schone optocht. Het was dus ook de 32e. Het volgend jaar de 33e. Weer een jubileum bij de vereniging. Dan zal de optocht misschien nog groter, nog schoner zijn. Maar dit jaar was het, wat ons betreft, geweldig. Inderdaad, het waren een heel leuke optocht. Mooie grote groepen moet ik zeggen. Een paar ontzettend mooie grote wagens. Natuurlijk alle mensen die er aan mee hebben gedaan, die hebben dit jaar ook weer ontzettend er best gedaan. We danken iedereen voor het kijken. En wij gaan in de Meertal vieren de carnaval 94. Oké, allemaal een fijne carnaval toegewenst. Tot volgend jaar.